Van de jong in Kolm is opgeschaald naar Grote Brand, gewoon een guitenburgerij. Op die burgerij staan ongeveer 400 guiten, verdeeld op meerdere stallen. En omdat het veel bekend wie dat het brand uitslaand wie en dat de stallen dicht op elkaar gebouwd wie, ja, is daarmee opgeschaald naar Grote Brand. Wat hij hem als brandwacht dwang kennen? Ja, we hebben voorkomen bekend dat de brand is oerslaan naar meerdere stallen. Daarbij het is wel hopen dat de wienek in de goede richting staat. Het Rijn vannacht van de jong vrijhut. Dus de schade is beperkt blauw tot in je stal. Hoe is het verder gaan met de guiden en de beesten die het in de stal zitten? Ja, het is relatief goed gegaan, maar je wil voorstellen voor de boer is het natuurlijk wel een ramp dat een deel van jouw stal nou brandt. Het is voor ons goed gegaan omdat we oerslag voorkomen herkend. Maar de beesten gaat het redelijk goed. Met een aantal beesten binnen omkwam. Maar op 400 beesten is het gelukkig, kunnen we praten over een peer derde guiden. Bij de brand, binnen een paar beesten omkwam, is er ook nog meestal leed bij de brand belutsen rekken? Er is één persoon is onderzocht door de ambulance. Die persoon hoe de virus net maar in het ziekenhuis en die is door de ambulance even thuisgebracht. Is er überhaupt sprake van schadelijke stoffen die vrijkomen binnen? Nou ja, riek is altijd schadelijk, zeggen we altijd. Asbest, we willen hun knal niet, maar dat kan achteraf ook wat oorzaak wezen. We kunnen net zeker iets zeggen dat het asbest is, dus deze wordt asbestprocedure aankondigen. De elementen hebben ze wel geholpen, de draaiwetter en de wien. Als er asbest al vrij is kwam, dat wordt morgen wordt het onderzocht, dan is het al heel beperkt op het hienblauwen of krek in het land ernaast. Dan gaan we nog even naar het ontstaan van de brand. Ja, dat is natuurlijk lastig. Je zit vlak naar zo'n brand. Het is krekblust. Maar hij hem enig zicht op van hoe de brand überhaupt ontstaan koel? Nee, daar heb ik geen zicht op. We hebben wel zien in welke kant van de stal het begonnen is. En dan kijk ik heel mooi zien wat de wien doet. Hij is met de wien mooi gegaan. En het is dat de helft van de stal is ongeveer is uitbaand. En dat is ik in de weerrichting in dat mooi gegaan. En de andere helft is behouden blauwen. En ik de oorenstal, gelukkig waar ik een groot deel van de guidance doen, is behouden blauwen. We gaan nog even naar die grip in situatie. Want ik vond het vrij rap naar die grip in opschaald. Wat zit er dan achter? Nou ja, we hebben opschaald een grip in. Ik vanwege het overleg tussen de meerdere disciplines die we dan hebben. Tussen ambulance, politie, gemeente, brandweer. Het ging om een soort beesten. De brand wie voelt toen er ondertussen werd. Op dat tijd gingen we ervan uit dat het misschien licht oer slaan naar meerdere stallen. En vandaar is ik opschaald een grip in. Achteraf is het gelukkig net nodig geweest.